Over hobby's praten. Hoi, hoe gaat het? Goed, dank je. En jij? Met mij gaat het ook goed. Wat doe je vandaag? Niet veel. Ik heb wat vrije tijd. Dat is fijn. Wat doe je graag in je vrije tijd? Ik lees graag boeken. Welke boeken lees je? Ik houd van romans en thrillers. Dat klinkt spannend. En wat zijn jouw hobby's? Ik sport graag. Welke sport doe je? Ik ga vaak hardlopen. Hoe vaak hardloop je? 3 keer per week. Dat is veel. Ja, het helpt me ontspannen. Dat geloof ik. Heb je nog andere hobby's? Ja, ik luister graag muziek. Welke muziek luister je? Meestal pop en rock. Ik luister ook graag muziek, maar liever rustige muziek. Om te ontspannen? Ja, precies. Speel je een instrument? Nee, helaas niet. En jij? Ik speel een beetje gitaar. Oh, dat is leuk. Dank je. Teken of schilder je graag? Nee, niet echt. Maar ik fotografeer graag. Wat fotografeer je? Natuur en steden. Dat klinkt interessant. Misschien kunnen we samen foto's maken. Goed idee. Wanneer heb je tijd? Misschien in het weekend. Dat past goed. Super. Ik kijk er naar uit. Ik ook. Over muziek praten. Hoi, wat luister je nu? Ik luister muziek. Welke muziek luister je? Ik luister nu popmuziek. Oh, houd je van pop? Ja, heel erg. En jij? Ik luister liever rock. Echt? Welke bands vind je leuk? Ik hou van oude rockbands. Dat is cool. Luister jij soms ook rock? Ja, af en toe. Welke muziek luister je bij leren? Meestal rustige muziek. Ja, dat helpt focussen. Luister je muziek op je werk? Ja, bijna altijd. Met koptelefoon? Ja, anders raak ik afgeleid. Dat snap ik. Ben je ooit naar een concert geweest? Ja, vorig jaar. Hoe was het? Het was echt goed. Ik ben lang niet naar een concert geweest. Misschien gaan we samen. Dat zou leuk zijn. Welke zangeres vind je goed? Ik hou van internationale artiesten. Ik ook. Luister je liever 's ochtends of 's avonds? Meestal 's avonds. Ik luister de hele dag muziek. Zonder muziek kan ik niet. Daar ben ik het mee eens. Muziek maakt gewoon vrolijk. Ja, precies. Over eten praten. Hey, heb je al gegeten? Nee, nog niet. Heb je honger? Ja, ik heb echt honger. Wat eet je het liefst? Ik houd heel erg van pasta. Ik ook. Met welke saus? Het liefst met tomatensaus. Dat is klassiek. Wat eet jij graag? Ik eet graag salades. Met of zonder vlees? Meestal zonder vlees. Eet je vegetarisch? Ja, meestal. Dat is interessant. Kook je graag? Ja, maar alleen simpele gerechten. Bijvoorbeeld? Pasta of rijst. Dat gaat snel. Precies. Eet je liever thuis of in een restaurant? Liever thuis. Waarom? Het is relaxter. Dat klopt. Houd je van zoet eten? Ja, heel erg. Wat vind je het lekkerst? Chocolade. Ik ook. Eet je graag taart? Ja, vooral in het weekend. Bak je ook zelf? Nee, helaas niet. Ik bak soms. Dat is leuk. Misschien kook ik eens voor ons. Dat zou super zijn. Wanneer heb je tijd? Misschien morgen. Dat komt goed uit. Ik kijk al uit naar het eten. Ik ook. Naar de weg vragen? Sorry, kun je me helpen? Ja, graag. Ik zoek de dichtstbijzijnde supermarkt. De supermarkt is heel dichtbij. Hoe kom ik daar? Loop rechtdoor tot het kruispunt. Oké, rechtdoor tot het kruispunt. Dan sla je links af. Linksaf, begrepen. Loop daarna nog 5 minuten. Is het ver vanaf hier? Nee, het is niet ver. Moet ik een grote straat oversteken? Ja, maar daar is een verkeerslicht.
Goed om te weten. Is de supermarkt groot? Ja, hij is vrij groot. Verkopen ze daar ook vers fruit? Ja, meteen bij de ingang. Perfect. Is er ook een bakkerij in de buurt? Ja, direct naast de supermarkt. Dat is handig. Is de route goed aangegeven? Ja, er zijn borden. Kan ik verdwalen? Nee, eigenlijk niet. Hoe lang is de supermarkt open? Tot 8 uur. Super. Dank je voor je hulp. Geen probleem. Kom jij ook uit de buurt? Ja, ik woon hier. Dan ken je alles goed. Ja, een beetje. Ik ben nieuw hier. Dan welkom. Dank je. Ik wens je een fijne dag. Dank je, jij ook. Dag. Dag. Over familie praten. Hey, hoe gaat het met je? Het gaat goed met mij. Mooi. Heb je vandaag met je familie gesproken? Ja, ik heb hen vanmorgen gebeld. Dat is fijn. Hoe groot is je familie? We zijn met 4 personen. Wie horen bij je familie? Mijn ouders, mijn zus en ik. Heb je een jongere of oudere zus? Ik heb een jongere zus. Hoe oud is zij? Zij is 18 jaar oud. Kunnen jullie goed opschieten? Ja, we kunnen goed opschieten. Dat maakt me blij. En je ouders? Mijn ouders wonen in een andere stad. Zien jullie elkaar vaak? Ongeveer 1 keer per maand. Dat is niet zo weinig. Ja, we proberen elkaar vaak te zien. Heb je ook grootouders? Ja, mijn grootouders leven nog. Bezoek je hen soms? Ja, zo vaak als het kan. Dat is fijn. Hoe is je familie in het weekend? We zijn dan meestal ontspannen. Komen jullie samen om te eten? Ja, we eten vaak samen. Dat vind ik ook erg leuk. Hoe is mijn familie? Jouw familie lijkt erg hartelijk. Ja, we zijn heel hecht. Dat merk ik. Familie is heel belangrijk voor mij. Voor mij ook. Fijn dat we daarover konden praten. Ja, dat was fijn. Over het werk praten. Hoi, hoe was je werkdag? Best goed. Wat heb je vandaag gedaan? Ik had veel vergaderingen. Dat klinkt vermoeiend. Ja, een beetje. Werk je vandaag lang? Nee, ik ben vroeg klaar. Dat is fijn. Wat doe je voor werk? Ik werk op kantoor. In welke afdeling? In de marketing. Interessant. Vind je jouw werk leuk? Meestal wel. Wat vind je er leuk aan? Het werk is afwisselend. Dat is belangrijk. Zijn er ook stressvolle dagen? Ja, soms erg. Hoe ga je met stress om? Ik neem pauzes. Dat is goed. Werk je in een team? Ja, met 5 collega's. Gaan jullie goed met elkaar om? Ja, we hebben een goed team. Dat scheelt veel. Werk je thuis? Soms. Vind je dat fijn? Ja, het bespaart tijd. Ik werk ook soms thuis. Dat is handig. Wat doe je na het werk? Ik ontspan. Hoe bijvoorbeeld? Ik ga wandelen. Klinkt goed. En jij, hoe was jouw werk? Ook goed, maar wat stressvol. Dan heb je nu een pauze nodig. Ja, dat klopt. Laten we straks iets gaan drinken. Goed idee. Over Nederlands leren praten. Hoi, leer je nu Nederlands? Ja, ik leer Nederlands. Hoe lang leer jij al Nederlands? Sinds een jaar. Dat is al een tijd. Ja, maar het is niet altijd makkelijk. Wat vind je moeilijk? De grammatica is lastig. Dat geldt voor velen. Leer je Nederlands in een cursus? Ja, ik volg een taalkursus. Hoe vaak heb je les? 3 keer per week. Dat is goed. Leer je ook thuis? Ja, ik oefen elke dag. Hoe oefen je? Ik lees teksten en luister podcasts. Dat is een goede methode. Praat je ook Nederlands in het dagelijks leven? Ja, zo vaak mogelijk. Met wie praat je Nederlands? Met collega's en vrienden. Ben je bang om fouten te maken? Ja, soms.
Dat is heel normaal. Fouten helpen bij het leren. Dat klopt. Wat vind je leuk aan Nederlands leren? Nieuwe woorden leren. Heb je een lievelingswoord? Ja, het woord gezellig. Dat is een mooi woord. Waarom leer je Nederlands? Ik woon hier en heb de taal nodig. Dat is een goede motivatie. Wil je vloeiend Nederlands spreken? Ja, dat is mijn doel. Dat lukt je zeker. Dank je, dat motiveert me. Leer je liever alleen of met anderen? Liever met anderen. Dan kunnen we samen oefenen. Dat zou top zijn. Dan spreken we vaker Nederlands. Heel graag. Over gezondheid praten. Hey, hoe gaat het vandaag met je? Best oké, maar ik ben wat moe. Heb je slecht geslapen? Ja, ik heb niet goed geslapen. Dat is niet goed. Ben je de laatste tijd vaak moe? Ja, vooral door de weeks. Werk je nu veel? Ja, ik heb veel stress. Dat voel je snel in je lichaam. Dat klopt. Sport je op dit moment? Niet zo vaak als vroeger. Misschien mis je beweging. Ja, dat kan. Ik maak 's avonds vaak een wandeling. Dat is een goed idee. Eet je nu gezond? Niet altijd. Wat eet je meestal? Vaak snelle dingen. Dat herken ik. Drink je genoeg water? Waarschijnlijk niet. Dat is belangrijk voor je gezondheid. Ja, je hebt gelijk. Was je laatst ziek? Nee, gelukkig niet. Dat is goed. Ga je geregeld naar de dokter? Alleen als ik echt ziek ben. Preventie is ook belangrijk. Ja, dat vergeet ik vaak. Probeer je stress te vermijden. Ik probeer het, maar het is lastig. Pauzes helpen vaak. Dat moet ik vaker doen. Luister je naar je lichaam? Soms te weinig. Let dan beter op jezelf. Dank voor de tip. Gezondheid is het belangrijkst. Daar heb je helemaal gelijk in. Zorg goed voor jezelf. Dat doe ik. Over je routine praten. Hoi, hoe ziet jouw dag eruit? Meestal sta ik om 7 uur op. Wat doe je eerst in de ochtend? Ik douche en zet koffie. Drink je elke ochtend koffie? Ja, zonder koffie gaat niets. Ontbijt je ook? Ja, meestal eet ik boterhammen. Wanneer ga je naar je werk? Om 8 uur. Ga je met de auto of de bus? Ik ga met de bus. Hoe lang duurt de reis? Ongeveer 30 minuten. Luister je onderweg naar muziek? Ja, bijna altijd. Wat doe je op het werk? Ik werk op de computer. Neem je pauzes? Ja, een korte pauze in de ochtend. Wat doe je in de pauze? Ik drink een koffie. Wanneer ben je klaar met werk? Meestal om 17 uur. Wat doe je na het werk? Ik ga naar huis. Kook je 's avonds? Ja, ik kook iets simpels. Eet je laat avondeten? Nee, liever vroeg. Wat doe je daarna? Ik ontspan. Hoe ontspan je? Ik kijk series of lees. Leer je soms ook 's avonds? Ja, ik leer Nederlands. Wanneer ga je slapen? Rond 23 uur. Is dat elke dag hetzelfde? Meestal wel. Hou je van vaste routines? Ja, ze geven me structuur. Dat kan ik goed begrijpen. En hoe is jouw routine? Die van mij is vergelijkbaar. Over vakantie praten. Hoi, was je dit jaar op vakantie? Ja, ik was in de zomer op vakantie. Waar was je? Ik was in Spanje. Oh, dat klinkt mooi. Ja, het was erg ontspannen. Hoe lang was je daar? 2 weken. Dat is een goede tijd. Ja, ik kon goed uitrusten. Was je alleen of met vrienden? Ik was daar met vrienden. Wat hebben jullie gedaan? We waren op het strand en in de stad. Hebben jullie veel gereisd? Ja, we hebben meerdere plekken bezocht. Hoe was het weer? Meestal zonnig en warm. Perfect voor de vakantie. Precies. Heb je lekker gegeten? Ja, het eten was erg lekker. Wat vond je het lekkerst? De tapas waren top.
Dat geloof ik. Heb je veel foto's gemaakt? Ja, heel veel. Laat je ze straks zien. Ja, graag. Had je ook tijd om te rusten? Ja, bijna elke dag. Dat is belangrijk. Ja, het dagelijks leven is vaak druk. Wil je snel weer reizen? Ja, misschien volgend jaar. Waar wil je naartoe? Misschien naar Italië. Italië is geweldig. Ben je daar al geweest? Ja, ik hou van Italië. Dan kun je me tips geven. Heel graag. Vakantie is gewoon belangrijk. Daar ben ik het mee eens. Je krijgt nieuwe energie. Precies.